De Rotterdamer is een vrouw en is hard en daarom ook een vrouw naar mijn hart. Buitenstaanders kunnen het feit dat wij met haar zijn doorgewinterd niet snappen, omdat ze alleen met ons kou heeft gevat. En iedereen die het rood-witte shirt draagt, draagt een steen bij aan haar bouw. Haar aanhang is trouw en zij is met haar aanhang getrouwd. Helemaal in het groen en wit gesluierd maakte ze het huwelijk voorbeeldig. En wij konden het gat naar onze stad dichten, omdat we het leven net als Jules met haar deelden. Zij is altijd in mijn hoofdstad en voor mij de enige echte hoofdstad zonder tegenstand. Er is geen shownieuws of RTL op haar boulevard, maar het klopt. Wij hebben het mooiste hart van Nederland. En bij jullie schijnt er rood licht door de ramen waar ze hun lichaam verkopen als verrotte dames. Maar onze belichaming is niet te koop, want wij hebben de Rotterdamen. En zij kent het motto, niet lullen, maar poetsen. Terwijl jullie vrouwen geen motto hebben, maar voor €50 elke lul kunnen poetsen. Ja. Feyenoord staat voor geen woorden, maar daden en sterker door strijd. Daarom hebben we geen woorden, maar daden. En worden we daders als het gaat om het verwoorden van daden. Want door onze daden worden we sterker door strijd. En die liefde gaat veel verder dan voetbal. Kinderen worden opgevoed met die mentaliteit. Na een verlies in 0-20 kan je zien hoe leeg de arena is. De gladiatoren van Lee Towers laten elke week zien hoe vol ons Colosseum zit. Want wij zijn geen fan geworden voor de prijzen van de club. Maar wij prijzen onze club de hemel in. Want Feyenoord is een religie. Waar de liefde, al wordt er 1 miljoen of 10 geboden, niet vertrekt. Wij hebben niks met sprookjes en Griekse mythische goden, want wij geloven in onszelf. En grappig dat jullie ons homo's noemen, omdat we hand in hand lopen. Maar zelf de gay parade organiseren en nog steeds niet uit jullie prijzen kast komen. Dus na ons laatste kampioenschap kunnen we misschien ver zoeken, maar toch zijn we de eerste en de laatste Nederlandse club die Europees succes boekte. Dus in winst of verlies zullen wij de club een warm hart toedragen en hand in hand blijven lopen met alle kameraden, tot we met alle handen op één buik en vuist zijn om het wij in dit fijne oord het vlees in de kuip zijn. Oh, wow. Net als de Tele2-reclame gaan we van met 80% Feyenoorders en derde op het WK naar een selectie vol bankzitters van Ajakkers in het eerste en niet mee naar het EK. Dus ja, ik maak deze Amsterdamse Sjaak zwart tot hij qua kritiek met een berg kampt. De 020 KNVB vriendjespolitiek staart zich blind. Kijk maar naar het Nederlands elftal. Ik laat als Jurgensen zien hoe makkelijk scoren is en zal de trots van Zuid dragen. Want als je net als onze pinchhitter je oren spitst, dan hoor je dat hij alleen maar onzin uitkramert. Deze neus heeft geen neus voor de goal, dus zet hem met zijn neus op de feiten in mijn storyline. Volgens mij moet deze Amsterdammer op zijn skills hameren, omdat zijn teksten pie-corny zijn. Dus ik wil Giovanni en de selectie een Rotterdams hart onder de riem steken. 010 is niet zomaar een code, dus al zet je ons tussen hekken, kan je ons niet breken. Juist uit de verliezen winnen we karakter en daarom zijn wij de prijsvechters. Bij ons is het legioen de 12e man en bij jullie is dat de scheidsrechter. Dus laten we pas kampioen roepen als we het zijn. Geen woorden maar daden is de melodie. Zondag in de Kuip is het collectieve ritme van onze heartbeat voor de club het nieuwe levenslied. Wij supporten als echte supporters en hopelijk gaat het goed aflopen. Want met zulke mooie verlichting in de Kuip moet Heracles toch wel tegen de lamp lopen. Wij zijn in eigen huis baas als Bob. €5 op je muil en gauw zullen we de spelers niet vergeten. Feyenoord is een manier van leven. Dus we moeten het onvoorwaardelijke club liefde geven. Dus Gozert, wij zetten overal een T achter als er een 020 om een bakkie of een koffie gezeurd wordt. Want voor jullie zetten wij een heel speciaal bakkie pleur op. En als ze over ons heen lopen, komen we terug met meer, omdat we dat van kakkerlakken hebben. Maar al komen we soms niet uit de verf, weet dat we daar mooi kakkerlak aan hebben. Als het eerste schaap over de Amsterdam is, zullen we de 020 schapen van de kudde houden. Dus weet dat de stad van de grachten altijd overlopen zal worden door bruggenbouwers. Wow. Wow.